Al 40 jaar in eigen zaak in Pendrecht. Heel fijn, want anders was ik niet al die jaren gebleven, hè? Begonnen 6 december 1973 in de Erkingenstraat. Hectisch, leuk, spannend. Heel veel verbouwd. Ik werkte in Pendrecht. Mijn vrouw woonde in Pendrecht. We hebben elkaar leren kennen in Pendrecht. Ik werkte bij een kapper en daar kwam mijn vrouw als meisje van 15. En toen had de moeder gezegd, leuke jongen, hè? Nou, zei ze, poeh. De details laten we buiten beschouwing even. Toen zijn we op onze 19e en 21ste getrouwd. En een jaar later in Pendrecht een eigen zaak begonnen. We zaten 6 blokken van 6 winkels in de Erkingenstraat. En die moesten allemaal weg. Dat was het nieuwe plan. Daar werd een nieuwe woonwijk gebouwd. Leuk. Heel leuk. Ja, een hele leuke heel leuk. Wijk. Heel sociaal. Iedereen wist alles van elkaar op een leuke manier. Want ik kom al zoveel jaren hier. Mensen deden allemaal boodschappen. Je had natuurlijk 6 blokken van 6 winkels. Dus iedereen liep door die straat. Nee, we kunnen niet oneindig blijven knippen hier in Pendrecht. Mijn wens is dat wij een eengezinswoning zouden krijgen. Waar we dan nog even een paar jaar door kunnen werken in een bijgebouwtje. Maar we willen onze oude klanten niet teleurstellen. Wij blijven hier wel in Pendrecht tot ik met pensioen ga. Ja, dat vind ik fantastisch. Teken dat hij volhoudt en dat ze gezond blijven.